Expeditie, Expeditie Eiland. Een landingsbaan en daar vandaan een boot in. Kijk nooit naar beneden, kijk omhoog en pak het licht. Toon die wereld dat gezicht. Heel even ben ik thuis, mijn eigen tv, mijn brandschone play. En elke dag, wat enig dit. Nou goed, trouwens, 1 is geen nummer, dat is een getal. Geen genade, hotel ben ik en ik alleen. Ik blaf niet meer, Ik bijt meteen, mijn wapen staat. Bekijk het met een lach, maak contact, maak contact. Met je zus. Bekijk het met een lach. Eiland.